We're now going to start making electric vehicles. Dan moet je nog een lied kopen. Waar ga ik een lied krijgen? Ik heb een lied voor die karren. Je hebt een lied voor die huis. We can come and start making electric vehicles in South Africa. Als je mij koopt 10 rand sa petrol units. Hoe lang gaat het over een dag? 10 rand sa petrol units. And create a network of charging infrastructure. Die electric cars, die load sharing akko's die weer met een generator en solar panels rondrijden. Maar dan maar een powerbank krijgen voor een car. Apart from using combustion engine vehicles, we are now going to start exploding onto electric vehicles. Nou sê maar dat je Eskom car ne en is load sharing level 1. Je staat er in Menenberg. Moet je wachten voor die kracht om aan te gaan. And so will we, because we're a great car maker, by the way. We make vehicles that are sold in the United States. Ik heb nog een beetje wacht voor je elektrische car, maar er was laatst week load sharing geweest. Level 1 load sharing, zo elektrische car is nog één niet, maar dan zit die elektrik om elektrische car te maken. Imagine die. So we've got a great resource of well-skilled people, much as we want to increase. Waar ga ik met paai koop als hij niet meer petrolstations is? Waar ga ik met paai aan die ane koop? Als ik van die Zool afkom als hij niet meer petrolstations is, waar ga ik met paai krijgen?